Bij Haarlemmermeer Natuur, een programma waarbij we u deze week meenemen in wat er voor leuke dingen buiten te ontdekken zijn, wat er allemaal aan activiteiten op het gebied van natuur en duurzaamheid gebeurd zijn in de afgelopen tijd en waar u in de nabije toekomst zelf aan mee kunt doen. Een van de dingen die leuk is om op te letten in deze tijd van het jaar is deze plant met opvallende gekleurde besjes. Dit is de kardinaalsmuts. En waarom heet een kardinaalsmuts kardinaalsmuts? Omdat deze besjes precies de vorm en de kleur hebben van een muts van een kardinaal. En een kardinaal is in de serie pastoor, bisschop, kardinaal, paus, is een hoogwaardigheidsbekleder van de katholieke kerk. In deze besjes zit ook nog wat leuks. Daar zitten geen knalrode besje, maar daar zitten weer knaloranje zaadjes in. Wat is er nou bijzonder aan de kardinaalsmuts, behalve de prachtige kleur? Het velletje waar dat oranje velletje bevat een sterk gif. Dit is nou echt een bes die je dus niet moet eten. Vroeger kookten ze deze velletjes uit en daar maakten ze een soort shampoo van, waarmee ze hoofdluizen bestreden. En hoofdluizen zijn een van de moeilijkste te verdelgen insecten. En hier zit dus een behoorlijk sterk gif in, waar je dus hoofdluis mee kan behandelen. We zijn op het Houtwijkerveld. Het is 25 augustus. En we zijn met de buurtactie bezig, waarbij de mensen uit de wijk een stuk van hun openbaar groen zelf hebben geadopteerd en van de gemeente overnemen in beheer. En eind augustus is de tijd van het grote maaien. Dus voordat we het gras gaan maaien, halen we de ongewenste en de gewenste planten eruit. De ongewenste planten om op de composthoop te doen. En de gewenste planten om later uit te zaaien als we het weer gevreesd hebben. Dit heeft de hele zomer vanaf juni staan te bloeien met korenbloemen, bolderikken, klaprozen. Kijk, hier zijn we bezig met het verzamelen van de korenbloemen en het zaad van de klaprozen. Ja. Mooie rogge aren, je kunt zien dat ze rijp zijn als ze gaan ze hangen. Hè? Ja, rogge aren heet het. Hè? Ja. Die gaan we juist uitzaaien, dus die gaan we niet op de composthoop doen. Deze bewaren we goed. Die drogen we en dan kun je het uitzaaien. Ja. Hier staan er nog twee. En die bewaren we en die zaaien we straks weer uit. Vandaag met 6 mensen uit de wijk, plus een paar mensen die af en toe even langskomen, zijn we bezig. We staan hier op Houtwijkerveld. Het is begin september. En dat betekent dat de meeste bloemen zijn uitgebloeid en dat ze zaad aan het vormen zijn. En dat is dus de tijd, als je natuur wil, om het gras en dus de kruiden te maaien, zodat de zaden kunnen vallen. En daarom zijn we vandaag met een paar mensen aan het maaien in het natuurtuin Houtwijkerveld. We laten dat dan een week liggen, zodat de zaden eruit kunnen vallen. En volgende week komen we met een grote tractor terug. En dan wordt de grond weer omgewoeld. En dan kunnen die zaadjes die nu deze week vallen, die kunnen mooi kiemen. En dan gedurende de hele winter gaan dan weer klaprozen en andere bloemenplanten kiemen. En dan hebben we volgend jaar weer een bloementuin. Als we dat niet zouden doen, dan zouden de grassen elk jaar meer toenemen en hebben we dus minder bloemen. Dus dit is wat we noemen ecologisch beheer. Om te zorgen dat we de hoeveelheid bloemen en dus de hoeveelheid kleine dieren en insecten zoveel mogelijk in aantal gaan toelaten nemen. En dat zijn de vrijwilligers die bijvoorbeeld aan de heen gaan van Hoogvoort. Wij helpen de buurt, hierachter aan het Houtwijkerveld, helpen we met het maaien van hun speellijnen. En wij zijn nu aan het maaien en de buurt komt zaterdag van Hoogvoort.
is het infrezen van het spul wat we gezaaid hebben. Daar wordt het nieuwe spul uitgezaaid. Nou, Rob, laat eens even zien. Laat eens even zien. Ja, helemaal goed. Het Houtwijkerveld Groen Project is een van de projecten die we met Meer Groen, waar we elke maand op werk zijn. Maar vooral in de winter staat de natuur zo'n beetje stil en gaan we in allerlei natuurprojecten het groot onderhoud doen. En dat groot onderhoud is vooral boswerk. En dat doen we in de periode tussen de Nationale Natuurwerkdag, de eerste zaterdag van november, en NL Doet, en dat is eind maart. Dat zijn twee nationale dagen waar je met elkaar de handen uit de mouwen steekt. En dat kan natuurlijk ook in een bejaardenhuis en in een kinderboerderij. Maar van Meergroen en de Heimanshof doen we ook elk jaar natuurprojecten. De projecten van dit jaar zijn er wel liefst 5. En daar kunt u zich op inschrijven individueel. In groepen met collega's, met scholen en met verenigingen. Op elke dag dat er meer dan 5 of 10 mensen zich inschrijven, gaan we één van deze 5 projecten doen. En de projecten zijn het wandelbos ecologisch mooi maken. Dat is het oudste en mooiste bos van de Haarlemmermeer, wat ligt in de in Hoofddorp. We hebben de Groene Weelde, dat is het recreatiegebied wat bij de Big Spotters hier ligt, waar we heel veel bomen kunnen zagen. En waar er veel orchideeënweiden liggen, die we proberen zo te beheren dat de kleine boompjes de orchideeën niet verdringen. Hetzelfde doen we in het Groene Carré. Dat zijn de 7 heuvels die ten zuiden, ten noorden van Hoofddorp, langs de N201 liggen. Ook daar hebben we boompjes zagen, boompjes trekken en orchideeën vrijzetten. Het Houtwijkerveld is zelf een project waar we het bosbeheer gaan doen. En een heel bijzonder gebied is het Stenenveld. Dat ligt tegenover Houtwijkerveld. Dat is een bijzonder gebied in Nederland, omdat in Nederland bijna alles altijd klei en zand is. Maar hier is door de architect van het kruispunt bij de brandweer een enorme hoeveelheid stenen neergelegd. Die stenen zijn een bijzonder biotoop waar ook bijzondere planten op groeien, waar ook bijzondere dieren in kunnen groeien. Maar niet als het helemaal vol groeit met kleine boompjes. Dus wat we deze winter gaan doen is het Stenenveld mooi weer maken om naar te kijken en ook geschikt maken voor stenenplanten zoals vetplanten en bijzondere dieren zoals hagedissen die daar kunnen leven. Dat zijn de projecten waar we graag heel veel mensen voor zoeken. En mensen kunnen zich inschrijven of rechtstreeks via de Heimanshof of op de Natuurwerkdag website. Dat is www.natuurwerkdag.nl. Dan klik je op meedoen en je zoekt binnen een postcode van 15 kilometer rondom Hoofddorp, zoek je de projecten en dan vind je vanzelf deze 5 projecten van mij. Ik hoop dat u massaal inschrijft. We maken van elke werkdag ook een leuke dag met koffie en thee. Kinderen kunnen meedoen. Als het lukt, dan organiseren we ook een pannenkoekenmaaltijd. Kom maar eens een keer kijken hoe leuk het werken in de natuur is met elkaar.